Deze week in 7 minuten het nieuwe Timmerhuis in Rotterdam. Op 11 december vorig jaar werd het officieel geopend. De hal op de begane grond is het nieuwe onderkomen van het Museum Rotterdam. Verleden, heden en toekomst van de stad worden hier belicht. Vandaag zijn we in de hal van de toekomst, waar getoond wordt hoe Rotterdam voortdurend met die toekomst bezig is. Er komt bijvoorbeeld een bijzondere maquette. Die maquette is uit 1955, die is getoond tijdens de manifestatie Energie in 1955. En zeer indrukwekkende maquette, 9 bij 9 meter. Ik geloof niet dat er veel van dat soort grote maquettes zijn. En die kunnen wij heel mooi opstellen. Was dat een maquette dan van hoe de stad moest worden of hoe die toen was in 1955? Ja, hoe de woonwijken moesten worden. Hè. Dus het gaat niet over de binnenstad, maar over de woonwijken. Nou ja, Alexanderpolder, hè, die rondom de stad kwamen te liggen. En waar het volgens de mensen van toen ideaal wonen zou zijn. En is de stad er ook zo uit gaan zien? Dat is altijd het leuke van plannen maken. Dat uiteindelijk de echte tijd je een beetje in gaat halen. Vrijwel niets van die maquette is letterlijk terug te vinden in de buitenwijken van Rotterdam. Maar de ideeën die erachter zaten van veel ruimte, veel groen, veel mogelijkheden voor gezinnen met kinderen, maar ook oudere mensen die allemaal samen in één wijk naar hun zin hebben. Dat is natuurlijk allemaal wel terug te vinden in die woonwijken. Studenten van de Willem de Koning Academie zijn gevraagd om hun visie op de toekomst van de stad te laten zien. Dat doen ze met Check, een tentoonstelling die laat zien hoe je in Rotterdam voortdurend door camera's wordt gevolgd. Je checkt eigenlijk hierin. En dan lees je een stukje over het concept. Dat mensen dus in de gaten gehouden worden. En dat we die mensen eigenlijk willen introduceren met wat houdt dat dan precies in? Dat ze zelf meer een beleving hebben van wat betekenen al die camera's in onze stad Rotterdam. Nou, dan loop je hierheen en dan zie je eigenlijk ook weer zo'n vierkant. Dus je wordt uitgenodigd om hier te gaan staan. En dan wordt er een webcam, een camera geactiveerd. En die maakt een foto van jou. En dat zie je ook op dit grote scherm. Het volgende object heeft eigenlijk een veel meer speels effect eraan. Want als Loes daar gaat staan, dan heb je twee objecten waaraan je kan draaien om de spiegels op verschillende posities te zetten. En als ik hem zo op 45 graden zet, dan kun je elkaar opeens zien. Maar als Loes hem nou weer recht zet inderdaad, dan zie je jezelf. Maar is het niet zo dat iedereen daar toch wel aan gewend is? Als je een winkel in loopt, zie je jezelf al op een camera naar binnen lopen. En dat is het ook een beetje. Mensen zijn er aan gewend. Sommige mensen zijn ermee opgegroeid. En daarin denken wij ook van, het is juist belangrijk dat je veel bewuster bent van dat je gefilmd wordt. Want nou leven we in 2016, maar wie weet wat over 10 jaar opeens die data voor macht kan hebben. Ronkstuk van deze zaal is een monument voor de stad, waarin beelden en foto's uit de collectie van het museum zijn verwerkt. Nou ja, je ziet nu vooral de omvang van het monument. Het is 10 meter hoog, het plafond is 13 meter hoog. Bovenaan zie je de Euromast met de vlaggen en top. Maar er zit nog een extra aspect in dit monument, want de lichtjes gaan aan. Op het moment dat je de heipaal indrukt die voor het monument komt te staan, gaan de lichtjes aan. En wat zie je dan? Rotterdam, Rotterdammer, Rotterdamst. Dus echt die trots die wordt langzaam zeker aangelicht. En dan zie je, nou ja, wij spreken de trots van de stad, zie je verbeeld in dat monument. We volgen deze week niet alleen het Museum Rotterdam. Ook andere verhalen rondom het Timmerhuis komen aan bod. Vandaag het verhaal van Turkse ondernemer Tjala. Samen met haar man Deniz opent ze binnenkort een koffietentje in het Timmerhuis. Zal ik dat doen? Ja. Het is eigenlijk altijd de droom van mijn man geweest en ik ben er eigenlijk ingerold. Ik heb zelf bedrijfskunde gedaan, ook marketing. En hij was zijn bedrijfsplan aan het opzetten. Nou, daar heb ik hem bij geholpen, bij het maken van een ondernemingsplan. En toen ben ik er eigenlijk ingerold. Nu de kopjes. Waar is dit ding eigenlijk? Heb je ervaring met koffiezetten? Nee, helemaal niet. Nee, ja, ik moet er eerlijk in zijn, toch? Nee, maar we gaan wel vanaf maandag hebben we elke dag een cursus. Dus dan gaan we een barista-cursus volgen, met z'n allen. Dus iedereen die hier staat moet een barista-cursus gevolgd hebben. Ze moeten ook echt een barista zijn.
Spannend. Ja, zeker, zeker. Ik wil het wel heel graag leren hoor, lijkt me wel heel leuk. Wij zochten dus een locatie in het centrum van Rotterdam. En Dennis was onderweg naar mij toe, naar huis toe. En toen zag hij het project van Timmerhuis. Toen zei hij van, nou, misschien is het een idee om in het Timmerhuis een horecaonderneming, dus een koffiezaak te openen. En toen hele goede gesprekken gehad met de gemeente en is het gelukt. Dus daarom Timmerhuis eigenlijk midden in het centrum van Rotterdam. Hij zit er al in. Ja, ja, ja. Ja, alleen we moeten hem nog trekken. Iedereen zegt wel, ik wil een eigen onderneming, maar niemand durft eigenlijk die stap daadwerkelijk te zetten. En in het diepe te gaan springen, zeg maar, want het is toch een risico wat je gaat nemen. En trots dat wij die risico hebben kunnen nemen en dat we toch eigenlijk, vind ik persoonlijk, een hele mooie zaak neer hebben gezet. Woehoe! Olde, is leuk hoor. Het International Film Festival Rotterdam is weer in de stad voor de 45ste keer. 12 dagen, films, films, films en nog heel veel meer. Volgende week in 7 minuten.